ook doen. Hé, ga je mee? Ja? Kom. Is je bijna goed? Nou, hier. Zo'n chipje. Nee, zo. Ja. Wat hebben we nog wat, zie? Ja, kom. Hij heette eigenlijk Hubert Haan, maar ze noemden hem Kraaiendol. Kraai omdat hij doodgraver was geweest. En dol omdat hij in de huwelijksnacht zijn vrouw heeft vermoord. Ja, en nou zwerft zijn geest hier in dit huisje. Daarom vragen we ook iedere keer als we hier komen of Kraaiendol hier is. Heb je hem wel eens gehoord? Kraaiendol? Hij heeft zijn vrouw vermoord omdat hij niet wilde dat nog iemand naar hem zo'n mooie vrouw zou zien. Daar maar, jong. Zo, gaan we? Kom in. Je bent al een uur te laat. Gaan we nu? Kom. Ja, jong, zo meteen. Nou, voor het maar. Kom.
dat ik een boek gekregen heb van de meester? Ik ken als enige nog al mijn tafels. Daarom kreeg ik dat boek. Luister, Jonathan. Luister. Soms is het tijd om te spreken. Maar nu is het tijd om te luisteren. Luisteren naar de stilte. Nou, kom. Kijk eens, Jonathan. Prachtig. Vind je niet? Ja. En nu is het nog maar september. Alles is nog groen. Weet jij wanneer de winter begint? December. Ja. 21 december. Dat is nog maar een paar maanden. Maar voor die tijd moet er nog heel veel gebeuren in de natuur. Alle dieren die in de natuur leven, die moeten ervoor zorgen dat ze van de winter niet omkomen, van de honger, de kou. Het is een heel karwei. Dat vraagt veel energie. Eigenlijk is dat alleen maar voor de jonge, voor de sterke dieren. Sommige oude dieren hebben al zoveel jaren achtereen voor voedsel moeten zorgen dat ze nu te moe zijn om opnieuw aan te beginnen. Ze willen het liefst alleen maar slapen. Ver weg. Alleen maar slapen. Maar dat kan toch niet? Dan gaan ze toch dood van kou of honger? Nee. Wat doen ze dan als ze niet kunnen slapen? Ik weet het niet. Ik weet het. Ze vragen aan de jonge dieren of die hen eten brengen. En zo krijgen ze toch een hele voorraad. Is het niet? Ik denk niet dat dat kan, jong. Wat dan wel? Stil. Luister. Opa, het flesje. Het flesje loopt leeg. Opa.
Jonathan, kom je? We moeten opschieten. Jonathan.